blijkt dat ouders moeten nadenken omdat het een kind, dat je hun de kans geeft om erover na te denken, want als je te vroeg legt, heb je die ruimte om na te denken. En dat is eigenlijk veel meer, het gaat over sociale indicatie of medische indicatie. Ik denk dat het goed is om dat onderscheid ook even te maken. Ik wil even de zaal vragen, dan kom jij weer hier, de zaal. Een vraag hierover aan de kandidaten. Of Ik heb al. Even kijken of iemand anders. Hoe denkt de VVD hierover? Ik moet eerst zeggen, dit is even een landelijk standpunt waar ik op dit moment niet zuiver precies kan van zeggen wat de standpunt is. Ik heb me de laatste periode echt gefocust op de provinciale problematiek en de politiek. Dus ik durf daar op dit moment even geen uitspraak over. Kom maar. We horen helemaal niks. Oh, hoort niks. Ik zal het weer herhalen. Ik durf er op dit moment geen uitspraak over te doen. Ik heb me de laatste tijd gefocust op het provinciale gebeuren. En dit is echt een landelijk issue, dus hier durf ik even geen uitspraak over te doen. Was dat uw vraag ook, mevrouw? Nee. Ja, ik heb een vraag aan de GroenLinks. Ik ben nog steeds, het is voor mij nog steeds onduidelijk wat het standpunt van GroenLinks is met betrekking 18 weken wel of niet. Dus het standpunt van GroenLinks heb ik nog niet begrepen wat het is met betrekking het ongewenste zwangerschap. Ik ben heel blij te horen dat ChristenUnie dat wil verlagen naar 18 weken. En ook heb ik van u ook gehoord. VVD is nog steeds neutraal. U geeft aan dat u over de issue niet veel wil zeggen. Maar het is heel belangrijk, denk ik ook voor de mensen, om te weten wat de standpunt van VVD is. Ik dus ik durf daar geen uitspraak over te doen, omdat ik me op het provinciale. Dit is echt een landelijk iets wat in de Tweede Kamer meer wordt besproken dan met het op provinciaal niveau wordt besproken. En ik ben met provinciaal over de inrichting van Luister, we hebben een probleem. Ja. Dat is namelijk dat we provinciale staten. Ja, wij zijn hebben gezegd, er is ook nog iets wat uitloopt naar de Eerste Kamerzit. En dat is een van de onderwerpen dat als we gekozen hebben voor, dus als we dinsdag of woensdag, als we woensdag gekozen hebben, worden die Eerste Kamer gekozen. En de vraag is, kies ook die partij die jij wilt, dat het straks in de Eerste Kamer zit, die ook daar jouw belangen verdedigen. Dus als u wilt dat het 18 weken is, dan stemt u op die partij waarvan u denkt. Nou, ik is met 18 weken. Oké, maar goed, daar gaat het even om. Dus daarom zegt de heer De Graaf, sorry, kan ik geen antwoord op geven. En u wilt u in ieder geval weten wat GroenLinks daar nog iets op te zeggen heeft? Maar we zijn ook eens met dat meer verlaagd dan 18 weken, dat je weet als een kind gezond kan geboren. Maar niet de kinderen een beetje veel handicapt en dan, ik vind het triest als een kind gaat geboren worden. Oké. Vraag voor meneer VVD Alex. De VVD is altijd tegen de lagere grens, maar er wordt gezegd dat het om partijpolitieke redenen ze toch mee willen, dat het discussieerbaar is. Dat heeft Mark Rutte gezegd, omdat de VVD misschien een steun nodig heeft van de SGP. Of in de Tweede Kamer, misschien straks in de Eerste Kamer. Je hebt net gezegd van dat voor jou heel belangrijk de liberale principes zijn. Wat vind je in dit geval belangrijk, de liberale principes of de partijpolitieke principes? Dus liberaal zijn of... Maar vraag je dat nu als persoon of als politicus? Als ik het als persoon moet zeggen, dan heb ik natuurlijk een ander antwoord als ik politicus zeg. Want ik ben van mening dat je in de politiek natuurlijk altijd concessies moet gaan maken. Je kan natuurlijk nooit 100% je partijprogramma gaan verzilveren. Dus ook al wil je graag iets anders zien dan dat het misschien op dat moment mogelijk is, moet je soms gewoon concessies maken. Dus ja, dat is afhankelijk van wat de situatie op dat moment is. Op dit punt. Daar ga ik ook geen uitspraak over doen, want ik weet niet wat daar in de Tweede Kamer op dit moment het standpunt in is. Dus ik ga daar politiek gezien geen uitspraak over doen. Van VVD wil die verlagen, PVV wil naar 14, heeft mevrouw Agema geroepen, CDA die wil naar 22. Dus dat is de coalitie.
Dus in die zin, dat is inderdaad de vraag van, maar ik ben met u eens, want we behandelen hier dingen inderdaad die nog in de Tweede Kamer moeten plaatsvinden. Dus inderdaad, die discussie die is er inderdaad nog steeds binnen de coalitie. Oké, dan gaan we snel naar een volgend onderwerpje toe. En dat gaan we proberen zo slagvaardig mogelijk te doen. Want misschien hebben we dorst en willen we wat drinken. 3. Toelatingsregels voor Caribische Nederlanders bevordert een betere voorbereiding op de eilanden en een betere startpositie in Nederland. Aha. Wie is daarmee eens? Wat zegt u? Wie is daarmee eens? Wie is daarmee eens? Ik ben er tegen. Ja, Mevrouw Tigges tegen. ik ben falikant tegen, want dan moeten we de grondwet van Nederland aanpassen. Artikel 1. Tegen. Dat moeten we schrappen dan. Meneer Graaf? Ik ben persoonlijk tegen. Ik ben ook sowieso even voor mijn... de term Caribische Nederlanders heeft natuurlijk ook enige bijkomstigheden, om het zo maar te zeggen. Want dan ben ik het wel eens met de discussie over als je jezelf als Caribische Nederlander gaat onderscheiden, dan krijg je weer een punt waarin je jezelf weer ergens anders wegzet. Ik vind wel dat je wel als individu of als instanties moeten bevorderen dat mensen beter voorbereid naar Nederland komen als ze hier naartoe komen. Maar dat je dat vanuit overheidswegen moet regelen, vind ik persoonlijk niet nodig. Meneer Koving? Nou, ik vind het ik ben wel eens, want door betere voorlichting, hoe het in Nederland is, voordat je hier naar Nederland komt. Ja, vice versa. Bent u het eens met de voorlichting? Ja. Ja. Maar bent u er ook mee eens dat de toelatingsregels voor Caribische Nederlanders komt? Toelatingsregels? Vice versa. Vice versa? Ja. Vice versa. Ja. Oh, dus u bent een voorstander van de consensusrechtswet die eraan staat te komen, of het is rechtswet, het is geen consensusrechtswet, die eraan staat te komen op basis van wederkerigheid. Ja, dat is een lollipop. Want dat zegt wederkerigheid, want u zegt wat daar gebeurt hier ook. En, nee, maar hier gebeurt het, daar gebeurt het. nou, ik ben daar dus ook geen voorstander van toelatingsregels op basis van wederkerigheid. Ik zeg, op het moment dat de eilanden, of de landen binnen het Koninkrijk, laat ik het zo zeggen. Op het moment dat de landen binnen het Koninkrijk met elkaar afspraken maken, ja, dan hebben we met elkaar ons hier aan te houden. Op dit moment is alles wat te maken heeft met personenverkeer, daar gaan de landen zelf over. Op het moment dat die landen dan binnen het Koninkrijk gezamenlijk zouden zeggen, oké, we willen met elkaar afspraken gaan maken over de verschillen en we maken daar een rijksaangelegenheid van, dan is het aan de landen, ja, om dat te doen. Maar wij zijn in ieder geval als ChristenUnie zijn wij tegenstander van dat vanuit Nederland dat opgelegd gaat worden. Het gaat dus zo. Mag ik het woord hebben? Ik ben er heel falikant tegen en ik heb net gezegd in verband met artikel 1 van de grondwet. En ja, als je met elkaar eens is, ik zeg het is een chupa baby, het is een lollipop die aangeboden wordt. Nou, dan moet je niet slikken. Nee, kijk, ik zal heel duidelijk nog een keer zeggen, artikel 1 van de grondwet. En daar ga ik iets verder op in. Allen die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen behandeld. Discriminatie wegens godsdienst, levensovertuiging, politieke gezindheid, ras, geslacht of welke grond dan ook is niet toegestaan. En waar gaat het om? De essentie in de kwestie is duidelijk. En ieder die zich in Nederland bevindt, wordt in gelijke gevallen behandeld. Dus iedere vorm van discriminatie is niet toegestaan. De 4 woorden, gelijke gevallen, gelijke behandeling. Dat is de essentie. Je kan, als je zegt, je kan toelatingsregeling voor iemand die een geboren Nederlander is, dat zijn wij dan. Als je toelatingsregeling opzegt, dan is de beer los, want dan gaat het ook voor hier. Dan kan je ook zeggen dat een vervelende, tussen haakjes, met respect, een vervelende makamba kan je ook zetten, maar die gedraagt zich hier niet. Dus dat kan niet. Daarom zeg ik, ben ik radicaal tegen de artikel 1, waarop eigenlijk onze hele rechtsstaat berust. De hele koninkrijk erop berust.
Dat moet je niet weggooien. Dan ga je naar Gaddafi toe. Sorry. Gaddafi. Ik heb een vraag van de Graaf, die gaf net zijn persoonlijke visie. Maar misschien dat u ook iets kunt zeggen over het standpunt van de VVD in de Tweede Kamer, over toelating van de terugstuurrecht. Jullie vragen mij steeds over standpunten uit de Tweede Kamer. En dat zeg ik zit hier eigenlijk met een provinciale pet op. Maar goed, ik weet dat daar nog enige discussie over is. Alleen ik ben het wel eens met wat ik net al heb gezegd. Over het feit dat als je ook gaat kijken naar binnen Europa, wij steeds bezig zijn die regels onderling binnen de Europese Unie te verruimen. Dan dat iedereen vrije personenverkeer naar de landen onderling kunnen verplaatsen. Dat je dan eigenlijk een beetje tegenstrijdig bent op het moment dat je dat binnen het Koninkrijk dan weer anders gaat regelen. Dus ik vind wel dat er gewoon onderling duidelijke doelstellingen moeten komen waarin je zegt van goed, als iemand naar een ander land gaat binnen het Koninkrijk, dat je elkaar dan wel in ieder geval probeert te informeren van wat daar op dat moment plaatselijk de beste manier is om je daar dan op voor te bereiden. Maar daar is geen discussie. Maar Dat staat in jullie coalitie. Je wordt wel bewust lid van die partij. Wat zeg je? Je wordt wel lid van die partij. Dus die heeft graag voor die partij gekozen. Ja. Ik ga voor de provincie, maar ik word lid van dat partij die eigenlijk dat wint, sinds mijn volgerdom. Dus daar wil ik toch ook mijn persoonlijke visie daarop geven. Ja, maar kijk, jullie hebben een coalitieakkoord en daar staat gewoon. Even. Ik bedoel, maar als we het zo gaan stellen, prima, maar welke partijen hebben hier voor deze voor die Rijkswet dan uiteindelijk gekozen? Dan gaan we terugkijken naar wie de partijen zijn geweest die uiteindelijk die Rijkswet hebben geïmplementeerd. Want wij zijn met deze coalitie. Er is nog geen Rijkswet geïmplementeerd. Er is op dit moment staat in de coalitieakkoord. Praat er iets harder. Nou, weet je, om heel eerlijk te zijn, ik heb hier ook een beetje moeite mee. Want kijk, ik kom uit de Tweede Kamer, dus ik weet wat er allemaal is gebeurd en noem maar op. Voor de zuiverheid van de discussie vind ik het een beetje vervelend dat mensen inderdaad hier aan tafel, dat ze geconfronteerd worden met dingen die plaatsvinden in de Tweede Kamer. Maar in ieder geval, oké. In het coalitieakkoord van de VVD en de CDA met gedoogsteun van de PVV, ook in de gedoogsteun staat het, dat inderdaad er gekomen zal worden tot inderdaad regeling op basis van wederkerigheid. En dat is erin gekomen door een motie die inderdaad is ingediend, ook de CDA, VVD, PVV. Dus dat staat er nu in. Op het moment dat de heer De Graaf zegt van er is nog discussie over, dat weet ik niet, maar het staat er wel in. Oké. Ik wil zeggen, het is gewoon een kwestie, kijk, even terugdraaien, als een Nederlander hier op een gegeven moment zegt, ik ga immigreren naar Canada of naar Zeeland of Australië, dan gaat hij zich op voorbereiden, dan gaat hij zich laten inlichten, dan gaat hij zeggen hoe het leven daar is, dan gaat hij uitzoeken, ja, en daar zijn genoeg, en daarom is het ook zo dat als iemand uit Curaçao, Aruba of een van de eilanden hier naartoe wil komen, dan moet hij zich goed voorbereiden. Want als je dat niet doet, dan komt hij hier in allerlei moeilijke omstandigheden terecht. Maar ik denk niet dat je daar speciale regels daarvoor moet hebben. Het is een kwestie van goed voorbereiden. Dat is alles. Het is meest eenvoudig, maar men maakt in de Tweede Kamer een hele potje van. En ik zeg nog altijd, ga niet met een lollipop zwaaien van op basis van wederkerigheid. Want op het moment, kijk, je hebt een EEG-regelgeving. Die zegt dat kan niet, wat jullie willen. Maar als jullie mee akkoord gaan, ja, dan heb ik niks meer te zeggen. En daarom gebruiken ze die lollipop. En dan vind ik een beetje bij de Tweede Kamer, op die manier, nou nee. Het is niet zuiver. Oké, als de zaal hier geen vraag meer over heeft. Ik heb er ook een vraag over. Ik heb begrepen dat u, VVD, binnen het VVD, dat u aangeeft dat u vindt dat mensen zich moeten voorbereiden voordat ze naar Nederland komen. Hoe zou u vinden als Nederlanders naar Curaçao gaan? Want ik hoorde dat net meneer Rasmijn erover hebben, maar ik wil
met hier komen we tot een andere punt. Er gaan ontzettend veel ondernemers naar Curaçao. Ze hebben een zaak daar en wat gebeurt er? Er gebeurt hetzelfde wat er hier in Nederland gebeurt. Er wordt geen contact gehouden met het arbeidsbureau op Curaçao. Dus er is één Nederlander daar en dan heb je net het Turkse systeem. Eén die gaat en de andere die komt. Wat gaat de VVD doen? Ja, om dit in te dammen. Dus met betrekking tot het werkgelegenheid op Curaçao. U stelt weer een vraag. Weer in de Tweede Kamer, ja. Dat wil ik graag horen. Ik denk dat die voor mij gaat invloed nemen. Het is namelijk zo, nogmaals, het land Curaçao heeft daar natuurlijk zijn eigen verantwoordelijkheden in. Dat het een slechte zaak is, dat zult u van mij niet horen, dat ik dat niet zo vind. Maar wat kan de Nederlandse overheid hier aan doen, op het moment dat dat daar wordt toegelaten? Wat kan de Nederlandse overheid hierin doen? Ja. Het is mij, dat vraag ik aan u. Oké, dus een van de dingen die Alex zegt, dat is in ieder geval als de mensen naar Curaçao gaan, dan zeg jij, de Curaçaose overheid daar iets binnen. Ik vind het wel. Oké, dat is heel Dat anders. zou ook binnen de structuur zoals het in Nederland geldt ook niet kloppen als het Nederlanders zich daar wel zou zullen kunnen gedragen. Ja, het is allemaal een heel mooi verhaal wat je allemaal vertelt. Maar Nederland die heeft protocollen getekend, verdragen getekend. In de regelgeving van de Europese Unie, bij de rechten van de mens, bij de Charta van de Verenigde Naties, noem ik artikel 2. Geen land kan zijn onderdaan die met de geboortenationaliteit van dat land heeft, toegang tot het land weigeren, nog uitzetten. Nederland heeft die protocollen ondertekend. Nou, ik ben heel Dan moet je toch niet met allerlei rare bepalingen aankomen, dan moet je op een andere manier oplossen. Niemand uitgesloten. Oké, dames en heren. Oh, mevrouw. Ik wil even één vraag. Ja? Ik wil het een beetje gewoon in het menselijke vlak trekken. Doet u maar. Als jij van de eilanden komt of van Suriname en dan kom je hier en dan heb je geen werk, nou je familie wil een wijk voor je zorgen, ja. Maar daarna houdt het op, dan moet je toch jezelf zien te redden. Dus laten we het een beetje menselijk houden en niet alleen maar in de protocollen praten. Dus wat zegt u precies? Ik zeg het. Dus u zegt, als je uit Curaçao of Suriname komt, weet... Misschien gewoon niet weet. Nee. Niet Suriname. Maar als mensen uit Curaçao komen, dan moeten ze zich voorbereiden, want ze moeten weten dat ze na een week... Een week of 2 weken of 3 weken. Laten we het gewoon even in het menselijke houden en niet alleen in protocollen praten. Oké. Mag ik Ja. Kijk, ik denk dat wij nog steeds te veel denken over op het moment dat wij in Nederland, toen er problemen waren bijvoorbeeld op de Antillen, toen de tijd Nederlandse Antillen, dat er, omdat er inderdaad bezuinigd werd, et cetera, kregen we inderdaad een hele exodus hier naartoe. Maar inmiddels zijn de tijden ook veranderd. Inmiddels doet de Curaçaose overheid, want daar is de instrook natuurlijk het grootste, er ook alles aan om ervoor zorg te dragen dat inderdaad iedereen goed voorbereid komt naar Nederland. We hebben de voogdijregeling met de ex-Nederlandse Antillen. Hebben ze gekeken van oké, geen kind onder 18 jaar, nu is het nu iets meer, kan naar Nederland komen zonder dat de voogdij is geregeld. Zo zijn er gewoon een aantal afspraken gemaakt. Ook de sociale vormingsplicht. Als je nog valt onder de sociale vormingsplicht, dan ga je het land niet uit. Dus er waren op een gegeven moment wat afspraken gemaakt. Als je nu kijkt naar de migratiecijfer, dan is er netto, kan je niet zeggen dat er nu echt een hele grote stroom Nederland binnenkomt. Dus in die zin heeft zoiets van, kijk, als je met mensen praat die hier komen, die zeggen, vooral jongeren, die minder kansen hebben, zeggen ze, in principe wil ik niet eens hier zijn. Als die mogelijkheden aanwezig zijn op de eilanden, wil ik terug. Snap je? Dus wat je nu moet gaan kijken als overheid, we hebben nu een grote groep van jongeren die niet zoveel kansen hebben in Nederland.
maar die graag terug willen. En dan is de vraag, hoe kunnen wij dan vanuit land Curaçao en land Nederland met elkaar samenwerken om die groep te begeleiden, dat ze inderdaad terug kunnen naar Curaçao, om daar te wonen en te werken. Prachtig, mevrouw Ortega, maar ze hadden wel gezegd, we hebben hier de kansen niet. We willen terug naar Curaçao, maar als je op de Curaçao niet de kansen hebt, wat dan? Dan kom je van de regen in de drup. Dus er moeten wel eerst kansen gecreëerd worden. Ja, ik heb niet gezegd, ik heb gezegd samenwerken. Ja, samen. Ja? Kijk, nu is het zelfs zo dat sommige gemeenten in Nederland, die zijn niet bezig op het moment dat iemand zegt ik wil terug. Proberen ze te kijken, oké, we willen je begeleiden, maar dan willen we wel dat je eerst een huis hebt, of in ieder geval onderdak, maar we willen ook dat je werk hebt. En dan begeleiden ze die jongeren daar terug naartoe. Mevrouw Ortega komt nu tegemoet aan u, meneer als mij. Ja. U zegt, u zegt, we willen geen rare regels meer. En mevrouw Ortega zegt, dat is goed te begrepen, als wij nou bilateraal ervoor zorgen dat de kinderen daar zijn en een beter leven kunnen krijgen, een beter leven kunnen opbouwen, dan hebben we geen toelatingsregeling nodig, want heel veel mensen willen niet eens hier zijn. Ja. Oké, nog 2 en dan gaan we even pauzeren. Goedenavond. U en u, hè? Ik ben Coria Kamal, ik ben pas een jaartje hier en ik ben betrokken met de media van de Antillen en probeer nu ook hier in Nederland mijn weg te vinden. Jullie praten heel erg generaal en ik denk dat het gaat om elke gemeente heeft zijn eigen werkwijze, heb ik kunnen merken. En soms worden onze mensen behandeld niet net als Nederlanders. Dus ik weet niet hoe het van jullie standpunt, wat jullie daaraan kunnen doen. Want ik praat van eigen ervaring en ik vind het helemaal niet prettig. En ik heb dingen meegemaakt hier dat ik zeg dat ik het heel goed begrijp nu waarom onze jongeren en onze mensen drop-outs worden, chollers worden of weet ik veel negatief dingen gaan doen om verder te kunnen gaan in leven. En soms willen ze niet terug, omdat ze zo hard vallen dat het moeilijk is om weer naar boven te komen. Dus ik weet niet, je kan je heel goed voorbereiden om hier naartoe te komen, maar als je hier naartoe komt, is het een heel ander verhaal. Ik heb vaak met wethouders in de clinch gelegen wanneer het gaat over die zogenaamde drop-outs, die moeilijke jongeren. En ik heb altijd gezegd, moet je eens even inbeelden, ga terug naar je jeugd. Ga terug als je 10 jaar, 11 jaar, 12 jaar bent. Of je nou een meisje of een jongen bent, of je nou zwart, geel, groen, van allerlei, wat voor kleur het ook is. Maar je hebt als kind, je hebt een verlangen, je wil een huis, je wil een home, je wil geborgenheid, je wil, laat maar zeggen, liefde. Als je hier komt, in het klimaat hier, en de kleur bevalt de ander niet, en je wordt vooral door de media, op de televisie, op straat, word je als jongen of als meisje, word je echt, en dat zie ik vaak, hoor ik vaak, laten we zeggen, de hoek ingedrukt. Dat je niet deugt, dat je niks waard bent. En er is maar 1 keer die zegt, kom maar, we helpen je wel. Laat ze maar stikken, kom maar bij ons. Dat is de maffia. En als je dan 15, 16 jaar bent, dan praten we over verloren jeugd. En dan zeg ik, hoe komt dat nou? Waar ligt het aan? Dat is mijn antwoord. Ja, maar nou, ik wil toch veel meer inzetten, ook mensen hun eigen verantwoordelijkheid hoor. Dat er inderdaad, want je zegt terecht, generaliseren, maar aan de andere kant, als je je vraag stelt en zegt wat er al mee zo, generaliseer je ook. En dat is eigenlijk het probleem, want we hebben te maken met een heel erg diverse groep. Een grote groep, daar lukt van alles wel mee, ja, een grote groep. Een wat kleinere groep, daar zijn wat problemen. En dan moet je inderdaad heel erg gaan inzoomen op maatwerk. Ik ben met je eens, iedere gemeente heeft zijn eigen manier, eigen beleid.
Meer en meer zie je gewoon in Nederland dat gemeentes, vooral op het gebied van sociale voorzieningen, gewoon heel anders inderdaad met hun burgers omgaan. Ja? Zo hebben we het geregeld in Nederland. Als er sprake is van decentralisatie, zegt de gemeentewet, zij mogen zelf kijken wat ze ermee doen, etc. Wat mij is opgevallen, is van wat jij noemt onze mensen, is dat je kan wel voorbereid zijn, maar wat noemen wij voorbereiding? Is voorbereiding van, oké, dit is Nederland, dit is Rotterdam en daar kan je wonen of noem maar op. Of is voorbereiding ervoor zorg dragen dat iemand weerbaar is en zelfredzaam in een stad als Rotterdam bijvoorbeeld of in een stad als Amsterdam. Dus voorbereiding gaat verder, gaat veel dieper. Gaat verder dat mensen inderdaad kunnen opstaan en kunnen opkomen voor hun recht en plichten. Vaak weten mensen recht en plichten niet. Ik kan het je zeggen, maar als mensen aan mijn deur kloppen en me vertellen wat allemaal gebeurt, dan zeg ik oké, kom op. Wij gaan bij de wethouder, we gaan dit praten of noem maar op, dus zo. Soms lukt het me inderdaad dat dingen opgelost worden, maar andere keren niet. Want als Tweede Kamerlid heb ik niets te vertellen daar bij de gemeente, want de gemeente is gewoon autonoom. Maar ik ben wel van overtuigd dat onze mensen, voordat ze hier komen, heel goed doordrongen moeten zijn van hun rechten en hun plichten. En zich niet opzij laten zetten. Iets anders wat ook parten spelen, heeft maar ook parten gespeeld hoor. Dat zijn emotionele mensen. Dus op het moment dat je onrecht met ons doet, dan worden we woest, dan worden we woedend, dan gaan we uit ons stap. Dat is inderdaad zo. We moeten ook leren daarmee om te gaan op een bepaalde manier. Want iedere keer als mensen boos worden, terecht boos worden over dingen die hen aangedaan worden, je bent emotioneel, noem maar op, heb je geen recht van spreken meer hier in dit land. Dus voorbereiden gaat echt heel erg verder dan. Je moet in Nederland je mannetje kunnen staan. Je moet op een gegeven moment laten zien, ik heb evenveel recht dan wie dan ook om dit land te zijn. En ik heb bepaalde levensdoelen die ik wil realiseren en die ga ik ook realiseren. En iedere barricade of belemmering die er is, ga ik slechter. En dat is echt heel erg belangrijk. En sommigen hebben daar ondersteuning in nodig en dan vind ik dat wij als gemeenschap, die wel die vaardigheden in huis hebben, hun daarin gaan begeleiden. Ondersteunen. Even ik wil nog even die dame, u was het toch? Zeg het eens even. Dit is niet waar hoor. Eigenlijk meer voor Jack, of Aruba of Leo. Wat willen jullie doen voor mensen die uit Aruba komen? Want wij maken het heel vaak mee dat mensen die komen met zieke kinderen. En ze willen graag hulp hebben. En hoe doen jullie dat met voorlichting? Terwijl op Aruba, ze doen helemaal niks aan voorlichting dat mensen die hier zo willen komen. En hier voor Jack? Ja, Jack of Leo. Of Leo. Bij mij is het anders. Ik heb veel mensen begeleid. Antillianen, Arubanen, de wegwijzer. Als de kinderen ziek is hier en dan komen ze bij mij en ze vragen om hulp, dan ga ik ze begeleiden. Zelf een uitkering kunnen ze krijgen. Ga ik persoonlijk naar de wethouder en de maatschappelijk werk. Dus zo en zo, die mensen zijn hier voor een doel dat het kind ziek is. Dus bij mij heb ik het altijd zo gedaan. Van, altijd zelf helpen? Ja, ondersteunen. Vanuit het persoonlijke. Ik heb even over nagedacht over de vraag. Kijk, sinds de invoering van de WMO, de wet maatschappelijke ondersteuning, zijn heel wat onderdelen bij want de vraag die geldt meer voor gemeenten, zijn vele onderdelen samengevoegd. En bij de gemeente moet je bij de zogenaamde e-shops, e-loketten gaan, waar je dan verwijst, naar de instantie die je nodig hebt om een bepaalde, laten we zeggen, gegevens te krijgen hoe je verder moet. Laten we zeggen, werkloosheid, wonen, zijn allemaal ondergebracht onder de WMO, bepaalde delen daarvan. En de gemeentes hebben, laten we zeggen, als je bij gemeente Den Haag komt of Rotterdam, dan heb je de zogenaamde de informatieloket. Daar moet je gaan, daar kan je met je vragen terecht en daar word je verwezen naar de instantie die je op dat moment nodig hebt. Want
het is zo dat op een bepaalde, laten we zeggen, probleempunt er misschien verschillende, laten we zeggen, diverse departementen met elkaar moeten samenwerken om oplossing te kunnen vinden. En daar kan je als burger, zelfs iemand die hier in Den Haag woont, van origine, bijvoorbeeld Haagjes, die heeft dezelfde problemen. Dus om uw vraag te beantwoorden, let vooral op de e-shops, op de e-loketten, want daar kan je heel wat bereiken. Dus. Ja, maar volgens mij snap je misschien nog wel niet, maar het was niet hier in Nederland, maar in het Caribisch gebied. Hoe geven hun die mensen voorbereiding, voorlichting? Dus heel veel mensen die komen hier zo naartoe, terwijl ze komen maar en dan zitten ze ermee. Ik ga jullie de vraag stellen. Daarmee wil ik weten dat men dus ook op Aruba en op Curaçao ook, laten we zeggen, via de media ook de nodige voorlichting te geven. Want mensen, als je daar naartoe gaat, let er wel op. Het leven is anders. Je moet de andere wegen bewandelen dan hier. Ik bedoel, als ik besluit om zomaar in Dallas te gaan wonen, dan ga ik ook in de wilde weg. Ik ga proberen te onderbreken. Ja, okay. Ik wil een soort van bel hebben om niet meer gaan praten. Ogenblikje. Ik wil jullie vragen om even wat te drinken, even wat snel te eten en te stemmen. Er zitten hier ook mensen in de zaal die normaal gesproken niet stemmen en die onder andere zeggen dat het hun nu door deze gesprekken, wat jullie zeggen, dat in ieder geval nu een idee kregen over wie ze zouden kunnen gaan stemmen. Nou kijk, en dat was de bedoeling. Dus in ieder geval een paar stemmen hebben we al binnengehaald. En als we dat dan ook doen met, als je mooie, een paar stemmen zijn binnengehaald. En het is heel erg belangrijk om op 2 maart te gaan stemmen. Vanavond gaan we door met het discussiëren. We maken kennis met de Caribische Nederlandse kandidaten. En hier in de zaal zijn er dan mensen die zeggen, ik heb nooit gestemd en nu ga ik stemmen en ik weet zelfs al op wie. Oké, we zijn met het goede bezig. Oké, dat was even een intermezzo voor de tv. Dat is ook klappen. Voor nou een spontane gedoe. Ja, dan weer even Martijn. Martijn gaat het zelf aan jullie voorstellen en we gaan even luisteren en dan gaan we met de stellingen doen. Ja? Ja, Martijn. Nou, goedenavond, ik ben Martijn Linharts. Ik heb gestudeerd aan de Universiteit Leiden, heb ik staats- en bestuursrecht gedaan. Tijd voorzitter geweest van de studievereniging voor Nederlands, Antilliaans en Arubaans recht. Heel even kort stage gelopen bij de Partij van de Arbeid in de Tweede Kamer op Nederlands, Antilliaans en Arubaanse zaken. Tegenwoordig aanbestedingsjurist en lid van de juridische commissie van OCAM. In welke hoedanigheid ik gevraagd ben om even kort wat te vertellen over de verkiezingen op de BES. Ik heb Marnix gevraagd om een bord mee te nemen, zodat we daar ook op kunnen tekenen, want mijn idee is als je tekent... Als je tekent zie je verbanden en zie je connecties en dan wordt het allemaal veel duidelijker. Om te beginnen, in het Koninkrijk hebben we 4 landen. Nederland, Curaçao, Sint Maarten en Aruba. Dat is de situatie na 10-10-2010. Nederland bestaat uit een Europese deel, plus Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Voor de rest zijn allemaal eigen landen en elk land heeft zijn eigen verantwoordelijkheden, zijn eigen wetgeving en op. Eilanden, die horen op het Europese deel, niet alleen Nederland. Sorry hoor. Nee, ze hebben een favoriet Europa. Best-eilanden horen bij Nederland. Oké, maar als je zegt Nederland hoort bij het Europese deel, dan laat je die andere weg. Dat klopt niet. Nee, Zij zijn allemaal geassocieerd. Ze zijn nog steeds LGO en moet een verdragswijziging plaatsvinden voordat zij toetreden tot de Europese Unie. Dus ze zijn strikt gescheiden van elkaar. Bovendien, en dat is ook de situatie na 10-10-2010,
is dat het Europese deel een eigen wetgeving heeft en de BES heeft ook een eigen wetgeving. Sorry, dat komt door alle wetgeving die van de Antillen kwam. Is het maakt een essentiële fout. Waarom mogen dan de mensen, als we niet tot het Europese deel horen, toch wel aan Europese verkiezingen meedoen? Dat begrijp ik niet. Even. Ik heb net gehoord dat ik veel te lief ben. Dus nu word ik streng. Oké? Nu oordeel. Elk land heeft dus het Europese deel en de BES hebben een eigen wetgeving. En er is één wetgever, dat is de Staten-Generaal. Samen met de Nederlandse regering die de wetten maakt. Dus de Staten-Generaal bestaat uit de Tweede Kamer en de Eerste Kamer. Dus laten we nog een keer tekenen, wetgever. Dit is de regering. Plus de Staten-Generaal, dus de Eerste Kamer, de Tweede Kamer eigenlijk voorgenomen en de Eerste Kamer. Waarom is het nu zo belangrijk dat de BES ook hierop stemmen? Het is omdat zij straks ook daar wetgeving zullen krijgen van dezezelfde wetgeving. Nou, om dat nu voor elkaar te krijgen heeft men de kieswet aangepast in die zin dat de eilandsraad dit is de BES en die hebben een eilandsraad en die eilandsraad moet straks ook een lid van de Eerste Kamer kiezen. Samen met wat we in Nederland kennen, de Provinciale Staten. Die blijven allemaal leden van de Eerste Kamer, die uiteindelijk deel gaan uitmaken van dat orgaan. Nu bepaalt artikel 55 van de Grondwet dat dit niet kan. Want, zeggen ze, leden van de Eerste Kamer worden gekozen door de Provinciale Staten en niet door de eilandsraad. Het probleem echter is nu, de wetgever vertegenwoordigt ook weer het Nederlandse volk. Dus hoe ga je, als je niet mag stemmen op de Eerste Kamer, hoe word je dan toch vertegenwoordigd? En dat is denk ik de moeilijke vraag in deze discussie. Dat is één, je kan niet kiezen voor de leden van de Eerste Kamer, maar intussen moet je wel vertegenwoordigd worden, wil de wetgeving van kracht zijn. En dat is een soort cirkel waar je eigenlijk niet meer uit kan komen. En dat is eigenlijk het moraal van het verhaal. Heel kort, heel snel. Maar is dat legaal of niet legaal? Ja. Nou, het is, kijk, het kiezen van de leden van de Eerste Kamer door de Provinciale Staten is gewoon zoals de grondwet het wil. De truc via de eilandsraden gaat niet op. Dus eigenlijk zou je te maken hebben met een wetgever die alleen voor het Europese deel van Nederland wetgeving kan maken. En dus niet voor de BES. Want ze zijn niet vertegenwoordigd. Dat zou eigenlijk mijn conclusie zijn. Mag ik een vraag stellen? Wat stelling dus? Wat ik zeg. Is dat een domino-spel? Maar er is toch een overgangsfase? Er is toch een overgangsfase nu? Of zie ik het verkeerd? De overgangsfase is erin gelegen dat alle wetgeving die voorheen van de Antillen kwam, is opgenomen als wetgeving voor BES. En je moet nu gaan kiezen voor leden van de Eerste Kamer. Maar je kan niet kiezen omdat dit niet opgaat. En zolang dit niet opgaat, kan je de grondwet ook niet wijzigen. Want je hebt 2 keer een grondwetswijziging nodig om dat trucje in de grondwet ook gewijzigd te krijgen. Maar omdat er nu sprake is van een overgangsfase, kan je niet zeggen dat de verkiezingen illegaal zijn, toch? Of niet wettelijk? Of zie ik het verkeerd? Ja, leden naar de Eerste Kamer sturen vanuit BES kan niet. Nee. Dat is gewoon niet volgens de grondwet. En wetgeving maken voor de BES is ook niet in lijn met de grondwet, want de wetgever vertegenwoordigt niet het hele Nederlandse volk. Dat is eigenlijk het verhaal. Dus bij het veranderen van 10-10 is er een fout gemaakt. De staat heeft u zei net iets. Ja. Wat zei je net? Een stapje terug.
de Nederlandse volk en zoiets, want ik heb niet goed begrepen wat je zegt. De Staten-Generaal vertegenwoordigen het Nederlands volk. Dat is artikel 50 van de grondwet. Ja. Leden Maar van de de pers behoort ook gewoon niet tot het Nederlandse volk. Exact. Maar de Staten-Generaal worden gevormd door de Eerste Kamer en de Tweede Kamer. De Eerste Kamer mogen niet worden gekozen door de Eilandsraad. Dus de Staten-Generaal vertegenwoordigt uiteindelijk niet het hele Nederlandse volk. Er moet dus een grondwetswijziging komen. Exact. Maar je kan geen grondwetswijziging doorvoeren. Waarom Omdat je dan nog steeds die best nodig hebt. Want ook voor die grondwetswijziging heb je vertegenwoordiging nodig. Vertegenwoordiging nodig voor de best. Ogenblik. Ik begrijp als ik... Ik begrijp dus dat die eilandsraadverkiezingen rustig door kunnen gaan. Ze kunnen doorgaan. Alleen, ze kunnen niet leden van de Eerste Kamer kiezen. Ik vind dat kan dus niet gebeuren. En dan zeg jij daarop, als we dat door zouden moeten trekken, zou het betekenen dat de Eerste Kamer op grond daarvan dat er geen vertegenwoordiging van de BES in de Eerste Kamer zit, zou de Eerste Kamer geen wetgeving mogen maken voor de BES. En de BES die maakt gebruik van de wetten. Maar ze maken wel gebruik van de wetgeving, maar ze hebben nu de wetten vanuit... Alle wetten vanuit Curaçao, van eigenlijk de Antillen overgenomen. Oké. En hoe gaat dit dan opgelost raken? Jij zegt door, er moet een grondwetswijziging komen. Ja, dat kan niet. Dit verhaal van de Provinciale Staten moet eruit. Dat de leden van de Eerste Kamer worden gekozen door de Provinciale Staten en vertegenwoordiging in de Ja, maar sorry hoor, Martijn, maar de Wolbes is geen Antilliaanse wet. De Wolbes is een Nederlandse wet. Het is een volledig Nederlandse wet. En de Wolbes geldt nu voor de BES-eilanden. Dus ik snap het hele verhaal eigenlijk niet. Maar het is staatsrechtelijk onjuist. Maar... Dat is eigenlijk meer het verhaal. We gaan vragen stellen. Ik weet bijvoorbeeld op Sint-Eustatius, daar kom ik vandaan. Op 2 maart vindt verkiezingen plaats. En wat dus die partijen op Sint-Eustatius willen doen, ze willen weer met Nederland in overleg. Maar dan willen ze hun eigen vertegenwoordiging in de Eerste en de Tweede Kamer. En ik vraag me af of dat een alternatief is. Dus dat mensen afkomstig van die eilanden ons gewoon vertegenwoordigen in de Tweede en in de Eerste Kamer. Is dat juridisch gezien of wetmatig gezien mogelijk? Want daar pleiten ze op dit moment voor. Ja. Als je het niet weet. Kijk, ik zou het niet weten. Het lijkt mij iets wat dat is ook een politieke kwestie. Ga je iemand die in Nederland woont, je laat vertegenwoordigen, laat je die de mensen in Bonaire of Sint-Eustatius, laat je die vertegenwoordigen in Nederland. Ik weet niet of dat... Even van de politici die hier zitten. Even de politici die hier zitten. Mevrouw Martijn. Mevrouw Martijn. Waarom mevrouw Martijn? Oké, mevrouw Martijn. Zij zit in de Tweede Kamer. Oké, jongens. Mevrouw Martijn zit in de Tweede Kamer en mevrouw Martijn vraagt, de zaal vraagt, of u uw licht hierop kan laten schijnen. Nee, wat vindt u? Wat vindt u? Wat vindt u daarvan? Is het legaal of is het illegaal vanaf... Zal ik jullie wat zeggen? Ja, zeg maar. Geef college. Ik heb sowieso in het debat een paar keren gevraagd, wat is dit legaal? Ja. En iedere keer zei de regering, het is legaal. Tot voor kort heeft professor Elsinga ook gepubliceerd hierover, dat hij zegt, deze verkiezingen zijn niet legaal. Dus ik wil Kamervragen opstellen, is het inderdaad zo dat het niet legaal is? Het kabinet die geeft antwoord op mijn vragen, het is legaal. Dus ik heb zoiets van, als op het moment dat het niet legaal is, dan moeten de best maar eens een keer hun rechten gaan opeisen. En dan kunnen ze naar het Europese Hof of het internationaal Hof om een recht op te gaan eisen. Kijk, dit hoe wilden ze het doen sowieso hoor. Dit was eerst het plan van en zo staat het ook in de kieswet. Toenmalige staatssecretaris, dat dit. Maar dit had toen als consequentie op een gegeven moment dat hadden gezegd van ja, maar al die illegalen die mogen dan ook gaan stemmen. En toen heeft de Kamer gezegd van dit niet. Maar
hier zit inderdaad iets raars in. Maar er zit nu al iets raars in. Want u stelde die vraag over de vertegenwoordiging. Hè? Dat is ook iets waar ik ook in de Kamer over heb gehad. Het zal nooit zo zijn dat er iemand van Saba of Sint-Eustatius of een Bonaire in de Tweede Kamer terechtkomt vanuit een partij van die eilanden. Weet waarom? Je haalt nooit de kiesdrempel. Snap je? Dus ik heb op een gegeven moment ook in de Kamer gepleit van wat kunnen wij dan aan doen om toch die stem van die eilanden te laten weer klinken in de Tweede Kamer. En toen heb ik als voorbeeld gevraagd, als voorbeeld heb ik toen aangedragen wat we nu hebben in Frankrijk. Frankrijk heeft gewoon speciale zetels binnen het parlement voor die eilanden. Dat heb ik toen gevraagd. Kunnen wij dat niet gaan doen voor die pesteilanden? De staatssecretaris heeft het toen geweigerd. Vervolgens ben ik gekomen met een motie. En die motie is ook aangenomen. Ik moest de motie wel een beetje afvlakken, want zo gaat het. Waarin ik inderdaad heb aangegeven van ja, we moeten er wel voor zorg dragen dat een stem gehoord wordt. Nou, die motie is aangenomen. En toen ik die publicatie heb gelezen van professor Elsinga, toen heb ik in een van mijn vragen weer die vraag gesteld van hoe zit het met mijn motie en hoe wordt die uitgevoerd? Nou heeft de regering nu geantwoord van ja, ze hebben al een stem, want ze mogen stemmen, maar daar ging het mij niet om. Het ging er mij om inderdaad dat inderdaad echt die stem van die Statiaan en die Bonaireaan en noem maar op echt vertegenwoordigd wordt in de Tweede Kamer. Dus ik ga weer aanvullende vragen stellen. Ik heb daar een mening over. Ik ben bang dat is de prijs die de best betaalt voor in Nederland op te gaan. Toch? Want we gaan toch later ook niet de belastinggelden verdelen naar mate van hoeveel belasting betalen, toch? Dus de prijs van het opgaan in Nederland is dit. Je stem is niks meer waard. Dat is de prijs, denk ik. Nou, ik ben niet met u eens, want als dat de prijs zou zijn, dan zou het ook de prijs zijn voor Martinique en noem maar op. Ja. Maar dat is Frankrijk. Maar nee, maar zo niet alleen Frankrijk, zo Groot-Brittannië. Ze hebben allemaal een systeem om inderdaad juist minderheden. Nederland is ook gebaseerd op minderheden. Waarom hebben wij inderdaad een bepaalde kiesdrempel? Omdat we ook willen dat kleine partijen op een gegeven moment ook een vertegenwoordiging hebben. Nou het zo is dat de Besteilanden onderdeel zijn geworden van Nederland, moet je ook daar weer naar gaan kijken. Je kan een vraag niet eisen. Je kan een vraag niet eisen. Ja, maar ja, aan de andere kant heb ik zelfs zoiets van, met die onderhandelingen hadden die partijen daar op die eilanden dat moeten vragen. Dat bedoel ik. Oh, dat bedoel ik. Ja. Oké, wat voor nut heeft de Bonaireanen, of de mensen uit Saba of Sint-Eustatius, om te gaan stemmen dan? Nu. Omdat ze stemmen voor de eilandsraad. Dat is hetzelfde als wij gewoon gaan stemmen voor de gemeenteraad. Gaan zij nu stemmen voor de eilandsraad. Maar ze gaan niet stemmen voor de Eerste Kamer. Want ze zijn geen onderdeel van een provincie. Kijk, dit wil ik jullie ook meegeven. Maar waar is dan de hoogte hiervan? Weten ze? Ja, nou ja, kijk, dat weet ik niet. Ik woon niet op die eilanden. Kijk, de bestuurders van die eilanden, die zijn verantwoordelijk om volgens in te lichten over hoe of wat. Kijk, wat er nu is gebeurd, inderdaad is gezegd over die walvis. Ja? Die walvis wordt over 5 jaar geëvalueerd. Waarom? Die wordt geëvalueerd om te kijken de manier hoe wij de Besteilanden hebben ingericht als openbare lichamen, want het zijn geen gemeenten, het zijn openbare lichamen, of dat de beste manier is om het in te richten. Daar gaat het eigenlijk om het in te richten. Kijk, op een gegeven moment om dit te doen, moet er inderdaad een grondwettelijke wijziging komen. Maar als dat inderdaad betekent dat, als je juridisch naar kijkt, dat dat niet kan, omdat de best dan geen vertegenwoordiging is, dan heeft de regering een probleem. Ja. Oké, en wilt u nog een opmerking? Is het niet mogelijk dat de eilandsraad van de BES
eilanden een politiek iemand benoemt voor de Tweede Kamer? Ja. Nee, want dat is het voorstel wat ik had gedaan. Om het inderdaad een manier te bedenken hoe Frankrijk het heeft gedaan. Bijvoorbeeld, we hebben nu 150 kamerzetels. Ja. Omdat we binnen onze kieswet werken met kiesdrempels, zouden ze nooit de kiesdrempel kunnen halen. Dus wat je kan doen is zeggen van die 150 zetels reserveren we bijvoorbeeld 4 voor die eilanden. Ja. Dus maar een voorbeeld, mensen. Dat is een heel goed ja? voorbeeld. Ja. Maar Nederland wil dat niet aan. Ja. Oké, dit zijn de dilemma's in het Koninkrijk, waar we... Maar ik wil mevrouw Martijn, ligt die fout, en als je van fout mag spreken, bij de eilandelijke regeringen van toen of bij de Antilliaanse overheid? In ieder geval niet bij de Antilliaanse overheid, want die heeft niet mee onderhandeld over op welke manier de besteilanden gewoon ingericht moeten worden. Kijk, dat hebben de bestuurders van de besteilanden zelf gedaan met Nederland, met de regering van Nederland. Ja? Ja. Oké, dames en heren. Martijn, bedankt voor dit onderwerp. Dit onderwerp. Dames en heren. Meneer Kampenveen, die moet helemaal terug naar Friesland. Dat is heel ver weg. En dat is heel ver weg. En die verontschuldigt zich en hij wenst jullie veel wijsheid in het stemhokje straks. Ja? Hij is nu weg. De mensen hebben nog behoefte om, ik begrijp met name die laatste stelling, daar willen de mensen nog met de kandidaten van gedachten wisselen. Waar zijn de kandidaten eigenlijk? Duidelijk.